Morgen is dit het nog? Is dit nu het een? Gelachen en genoten, zeker ook getrokken gelaten, is dit het nog? Ik zie soms is het te veel wat ik stom wil stil. Het duurt zoveel stil. Kom op, schrale liefde, vergeet niet. Laat het duister voor wat het is, stop al verdriet. Nee, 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 nee. Dans encore et sans regret. La tempête revient. Da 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 da. Roos is weg. Ik wil geen gevoel meer. Da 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 da. Die naam